bos. Met het koninghert en zijn lakij is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koninghert En Harry Haase. Oh, heerlijk. Oh, je weer vogels. Je stotte, Harry. Trok de wanden met hun nesten ontbouwen. Ja, en dan is het al je weer aaien, hè. Zo fijn, hè. Ja. Harry, hast du mijn squam al poetst? Ja. Oh. Daar wie ik al druk moet waan. Jongens. Tiege dank, jongen, tiege dank. Nou, hè, poep. Alles is klaar van mooi, hè? Mooi. De mantel is wasken, de schoon binnen poetst en het balkon is vaag. Dus alles onder controle, jongen. Hè? Jazeker. Nooit waar nog, hè? Ja, ik hoop dat het morgen krek zo mooi droeg is als Joert, hè? Oh ja. Oh, harre krammelen. Is dat zo? Ja, dat is vroeg op. Ik mag morgen wat ik alle besten te wuiven, hè? Dat kent net mij een smarrige kroon, Harry. Nee? Nee, dus. Snatteraasje. Dan moet ik weer aan het poetsen, zeker. Jongen, wat ik het toch van die wuiverij. De mantel wasje, de schoon poetsen, het balkon vaaien. En dan moet ik die kroon echt nog skimmertje. Nou, gelukkig ga ik de hele nacht nog. En die kroon die had geen poortjes, dus die bleef wel staan. Zo, eerst maar even een lekker tukje dwaan. Zo. Een koning zonder kroon. Het nieuwejaar. Tja, het is wel licht en luchtig, maar... Wat mis ik hem, hè? Ja, ik hier hem van mijn heid kregen, hè? Want die hier hem eerst op zijn kop en nou ik dus. Ik ben er zo wies mee, hè? Nou ja, morgen zal de kroon weer in orde wezen. Wat een geluk. Oh, het is alweer een fonkelnije dij. Oh, wat is er maar de krommenbart? Er zitten al je heer en toekjes in. Het lieket erop dat je vannacht een vogel heel hut aan het werkwest had. Hij had er een nest in maken. Harry, daar is mijn kroon. Oh, stop, koninghert. Stop. Ja, aansend val je nog. Als je van de trap wil rennen. Ja, dat is weer vanzelf. Ik breng jou aanst wel even een kopje koffie. Ga maar gauw zitten. Op jouw eigen koningsstoel. Oh, dat is echt wel lekker.
Phew. Ah, Koning Hert. Ik heb hier een lekker kopje koffie. Ah, hast de kroon ik mijn naam? Nee. Oh, ik wie bang dat ik erop griemen zou. Ja. Ik zal hem gauw even helpen. Ja, goed, ja. En dan nou gauw de kroonschemaatje. Ha, Harry Hasse is zo vlug als de wind. Zo, hier. Oh. Er zit een lip op de kroon. Op het nest. Jo, mevrouw Vogel. Sjoch, nou ja, dit is net een heel goed plak voor een nest. Oh. Hallo, het is wel de koninklijke kroon, ja? Weet je mooie bips opzitten. Dus, voort. Zo. Ik ben er helemaal klaar voor. Harry de kroon. Oh jee. Oh, ik moet gauw een orenkroon vinden. Dat ken ik wel. Jawel. Rustig blijven en uitdenken. En zo vlug als de wind. Zeg eens aan. Dit zal de koning mooi staan. Ja. Zo, oh, prachtig. Ja, heel mooi. Ja, maar Harry, ik wil helemaal net een orenkroon. En poppedot, dit ben Christlampjes, ja? Oh, nou net zo hastig, koning Hert. De kroon maakt ons nog on. Nou? Nou. Ja, maar... Prachtig. Wat een mooie lochtjes. Ja, maar bist toen nou heel dol betoeteren en bekeutelen, hè? Nee. Mijn kroon, Harry, is van goud. Ik kan van mijn heid krijgen en die had hem weer van zijn heid krijgen. Hè? Ja. Het is het belangrijkste en mooiste wat ik ha. Dus ik vraag je die, waar is mijn kroon? Nou? Ja. Ja, nou ja, Sjur, er is dus vannacht wat heel nieuwsbaard. En, nou ja, Sammer en Nien... Harry, waar leidt er? Daar. Daar? Wat is er? Och, een lip-ei. Een lip had me het eerste ei gebracht. En dat nog wel in mijn eigen koninklijke kroon. Oh, wat een verrassing, hè? Ja, hè? Ja. Harry, met je mond de kroon maskeer, jongen. Want ik wil mij deze speciale kroon eerst allerbeste bedanken. Snotterage. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.